is dat al volgens mij. Ja, er zijn nog blikjes zat in de relatie die geen dingen hebben. Ja, straks hier dit erin sappen. Ja. En dan wat voor de blikjes, want wat brengt een zeker, blikje op? ja. Het is 24 cent? Dat is een aanvulling op AOW. Heb je dat nodig? Ik denk het wel, maar ik heb geen pensioen, hè, dus er moet iets zijn. Maar meneer Berde, mag ik wiel zeggen? Dat moet je, Ja, geweldig. Ja. Ik stuur de foto ook nog even door, hè? Ja? Ja. Dankjewel. Hoi. Ja, je kent elkaar, hoe de dorp, zee en geef een boete in de dorp. Ja. Iedereen in de dorp kent elkaar, hè. Maar Wiel, vertel waarom heb je geen pensioen? Ja, omdat ik zelfstandig ben. Zelfstandig hebben doorheen genomen, geen pensioen. Dus Je hebt geboerd? ik heb geboren in Haag. Naag! Ja, ik ben nou weer, denk vanaf dat ik een jaar of 23 word, dus wie is nou? Ik ben nu 68. Dus 44 jaar, 46 jaar. En op uw 68ste moet je nog boeren? Nou, dat moet ik niet, maar Nee. ik doe dat nog. Kijk, het is een beetje de afbouwfase. Hè. Het is niet zo dat ik moet. Maar we hebben wel alleen maar AOW en dan even het bedrijf. Dus, Ja. En dat zit natuurlijk een beetje onder druk in dit gebied. Ja, want dan zit ze aan de rand van het natuurgebied. Ja. Wie had dat ook alweer eens? Natuur 2000 of zoiets? Natura 2000, Mariapeel. Ja. Mariapeel. Dus daar willen ze nogal wat, ze hebben nog wat plannen in dit gebied. Hè. Wat vind je daarvan als boer? Nou, ik vind als Corby door de bocht boter bij de vis leveren, dus plannen maken, vervolgens ook het instrumentarium wat erbij hoort, of dat nou geld zien of alternatieven of andere locaties of wat dan ook. Dan denk ik dat het niet onfair is. Op het moment dat een van die twee niet klopt, dus er wordt geen geleverd wat erbij hoort bij de plannen, dat wordt heel lastig. Ja. Ik heb toevallig vorige week nog een gesprek gehad met iemand van de provincie en er wordt gezegd, we zien doelen aan het formuleren. En stel dat die doelen 10 miljard kosten, want je kunt dat uitrekenen voor iedere provincie, het gebiedsgerichte aanpak. En vervolgens zit Den Haag, het zien mooie plannen en ze zien reëel en prima fijn gedaan. Maar we hebben helaas maar 3 miljard ter beschikking, want we moeten het geld verdelen over het land. Daar staan de doelen niet ter discussie en wel het geld en Ja. dan is er een gaat hè, en Ja. dan moet er gestapeld worden met ideeën of er moeten ideeën toch uitgevoerd worden zonder het instrumentarium wat erbij hoort. Dat vinden wij niet leuk. Dus, En wie is wie in dit geval? wij zien in dit geval de boeren die zeg maar, in het meest beknelde gebied zitten, dus, zeg maar, tussen de Middenpielweg en de Piel, de zogenaamde bufferzone rondom de Mariapeel. Heb je een opvolger? Voorlopig nog niet, in de agrarische sector niet denk ik, maar het zou je best kunnen. Ik heb 4 dochters en die hebben niet meegezeten. Hey, verdorie, wie wil nu wel wat, een of andere wandeling in de Piel, excursie, misschien verhuur van appartementen, dat zou allemaal kunnen. Dus, Maar het zou geen boerin meer worden. in principe, nee, er zijn nog twee dochters in zoeken, dat wie zal het zeggen, dus dat weet niemand. Hè. Maar het feit is natuurlijk dat het bedrijf moet wel even goed zijn waarde halen, die mogelijkheden. Ja. Kijk, ik heb hier 50 jaar asperges geteeld. Als ik het bedrijf verkoop of ik draag het over aan iemand anders of wat dan ook, moet er natuurlijk die mogelijkheden nog halen. En als die mogelijkheden niet meer zien, dan moet er, denk ik, bijbehorend instrumentarium ontwikkeld worden. Dus, en als dat niet gebeurt, dan hebben we ook een probleem. Ik zie ook wel wat er gebeurd is met de politiek. Ze hebben er geen vertrouwen meer in. Kijk, als geen wat wil voor mij en we kunnen tot overeenkomen dat ieder zijn deel krijgt, is prima. Op het moment dat men zegt, ja, we vinden toch dat die doelen niet ter discussie staan. Want ja, Natura 2000, het water moet omhoog, extensivering, minder intensieve teelten. Dus de gebruiksmogelijkheden weer een stuk minder. En dat is, dat is wel een bedreiging voor een hoop boeren die hier zitten. Och, wat leuk trouwens. Er giet net een eiketsje de boer bent. Even, Ja, ik ik hoor het je. Ja. Hé, maar 4 dochters, zei je? Ja. Wat luxe hè? Oh, en vrouwen heb je ook nog? Ja, maar die is toevallig babysitten vandaag. Dus normaal ga ik donderdag ook maar iedere 14 dagen. En ik heb vandaag mijn dag dat ik mijn zaken doe hier rondom huizen. Dus, Goh. Maar wie ging dat
met 4 vrouwen in huis, altijd? Makkie. Ja? Makkie. Je moet van het begin af aan moet ik beginnen, ze werd wel een beetje de Ja, vertel. omgangsvormen bij te brengen. En ja, nou, dat is eigenlijk goed gelukt. Wat is dan belangrijk bij het bijbrengen van omgangsvormen? Bij meisjes, bij dames? Ja, zeker. Normen en waarden. Maar dat geldt ook voor mannen. Maar ook Ja, ik wou net zeggen, ja. Vrouwen, dus, maar dit is gewoon een verhaal van ja, goed, hoe je kinderen opvoedt. Wat is in de tradities een beetje van het gebied. Van het normen en waarden, die hadden zelf meegekregen als kind en die geven het vervolgens door aan de eigen kinderen. Dus Ja. dat is heel eenvoudig. Wat is het allerbelangrijkste dan voor u, als het gaat om normen en waarden? Ik denk een soort betrouwbaarheid, eerlijkheid. Dingen die in die categorie echt moet zoeken. Dus afspraken nou komen we weer op hetzelfde onderwerp. Ja. Maar ik bedoel... Een man, een woord. Ja, ja, maar geldt ook voor en een vrouw, een woord. Absoluut, absoluut. Wat dat betreft zie je er geen verschil in meer. Dat is natuurlijk nooit geweest, dus... Nou viel me op, ja, de kunstzinnige stolditters, die nummer 50 op. Ja. Dat had je misschien met Dat is 18 jaar geleden. Dus ik ben nu 68, dus dat is 18 jaar geleden. Hebben we van vrienden gekregen. Oké. Dus, Nou, de kunstzinnige vrienden. ja, dat is een traditie in die club waar we hier zitten. Die vriendenclub die ieder jaar door die water. Of ieder jaar nemen we bij gelegenheid iemand Jurgen en 4 zit. Dan wordt er wat geknutseld. Dus, leuk. Dus, waar zou je ze zien zonder goede vrienden? Olief? Waar zou je ze zien Ja, dat is zonder goede vrienden? Kijk, en dat is een beetje wat ook in de discussie zit op het moment. En hoe op vaste kaders zien een heel deel weggevallen. Ik wil niet te zielig door, maar bijvoorbeeld vroeger hadden je allerhande structuren, de boerenbonden, de kerk, de dingen. Ja. De gemeenschapszin, Ja. grote verenigingen, tuinbouwverenigingen, boerenbonden, dat hoeft toch een beetje verbondenheid. Ja. En nu is het een stuk uit elkaar gevallen, dus het is gewoon dat je nog wat een groep vrienden hebt waar je op terug kunt vallen. Ja. Dus dat is mooi. En dat hoort er ook bij. Hey, en nou staat het matchstol bij de stoel, maar een klein stukje verder staat nog een kunstzinnig werkje van een... Van die dame? Ja, Ja. Wie is Ja, dat? die heb ik zelf gemaakt. serieus? Nou, dat is eigenlijk Geen dag van, ik heb 4 vrouwen al in huis, ik ga er nog hier bij maken. Nee, dat zou ik ook precies zeggen Oh. hoe dat gegaan is. Mijn dochter die nam een bed over van haar zusje. Ja, Maar dat bed is een soort van aan de handen ijzerwerk. ijzerwerk even verwerkt. En dat wou ze ermee hebben. Dus zij wilde dat er niet uitslepen. Nou goed, ik heb dat eruit geslepen. Vervolgens heb ik dat op de grond neergelegd. Ik zeg tegen die mensen, nou kijk eens wat je ermee kunt maken. Je kunt er van alle handen vormen van maken. We hebben een stuk of 10 voorbeelden op de grond gelagen. Vervolgens is dat het geworden met elkaar gelaten. Dat is gewoon een dame die in de tuin staat. Gewoon een willekeurig soort kunstwerkje, noem het dan maar. Ze heeft ook dan binnen het gezin geen naam gekregen op een gegeven moment. Nee, daar is eigenlijk wel heel veel over gepraat. Van wilde het niet zo doen, want dan krijg je iets meer heupen of zo. Dan krijg je iets minder heupen of zo, iets meer schouders. Zo kunnen van alle kanten op dus. Maar uiteindelijk is het dit geworden. Dus, Ja, Mitch kan wel weer terug, maar ik wil je eigenlijk ook nog Wat vragen. drinken of zo. Of, Ja, dadelijk misschien. kan, Maar kan. dat den hoge toren dit er staat. Zien dat nou 2 menkes die erin geklommen Ja, zijn? dat met is een het. Volgens mij karrewiel? is een man en een vrouw, kan ik het goed herinneren. Maar dat is ook van diezelfde club. En daar zit een ooievaarsnest in, omdat hier... Ik heb ons een ooievaar voorbij vliegen. Dus die nest hebben die jongens daar neergezet in Mechjes. En daar hebben ze wat figuren in gelast. Dus, maar dat is al vanaf 12,5 jaar als een brulf. Dus dat is... Dat is leuk. al 27, 28 jaar geleden, dus zo lang staat dat ding er al. Dus Dat is een leuke ding om te bewaren. Symbolische getallen, hè, verjaardagen en bijvoorbeeld een jubileum. met het... Ja. Laat me voor zeggen, als iemand een 4 schuift, dan krijgt hij een bijbehorend cadeau. Als je geen 4 schuift, dan is het natuurlijk wat lastiger, denk ik maar. Leuke traditie hier. Ja. En ik zal het vast en zeker verkeerd uitspreken, maar Hottemeer. Wat ermee, ja. Hottemeer. Ja. Wat is Hottemeer? Want dat staat op de gevel van de boerderij. Ja. Nou, mijn ouders zijn hier gekomen in 1955. Dat is net toevallig een jaar dat ik geboren word. Met 6 kinderen en inmiddels zijn er ook nog 4 geboren, dus 10 kinderen hebben we hier thuis. En hier ergens in de buurt moet een meer gelegen hebben, het Hottemeer. En ik heb er maar lang gezocht hoe het precies gelegen. En dan heb ik op een transportkaart van Deurne, daar heb ik Hottemeer gevonden, dat er ergens een meer staat.
Maar het woord precies gelegenheid, dat zou ik dan nog even uit moeten gaan meten, planologisch, topografisch, want uiteindelijk moet dat ergens liggen, maar dat is eigenlijk het gebied wordt die vroeger Hottenmeer genoemd, dus zodoende het hoe is de naam gekregen. Oké. Nou, meer kan ik me iets bij voorstellen, Ja, ja. maar waar sliet Hotte dan op? Ja, weet ik niet precies, kan ik niet zeggen. Er is Dan ook wel een Hottenmeerweg hier een stukje verderop, dus dit is toch een benaming die hier in dit gebied toezuurt. Dus, Nou, dan zien we weer een aantal mysteries opgehelderd. ja, nee, dat laatste mysterie, wat woord vandaan kunt Hotte, dat weten we nog niet, maar zelfs met de piel, dat is ook een paludi, noemen ze de Romeinen. Het is het dus een nat gebied, maar wordt daar precies vanaf komt piel of paludi is ook nog niet aan hetzelfde woord. Maar mochten er mensen zien die weten waar Hotte van Hottenmeer vanaf komt, stuur ons een mailtje. ik heb niet van de Hotte tot. Ja, l1.nl/onderweg.